Achter ons zien we de Mercedes-Benz, de 280 CDI. De Benz waar wij op 7 september 2009 mee op een bermbom zijn gereden. Het voertuig is daarbij van 10 meter omhoog gevlogen, met een halve slag gedraaid en zijdelings terechtgekomen. Dus ik lag zelf half onder het stuur en het voertuig lag half op mij. In het Nationaal Militair Museum is de expositie Keerpunt officieel geopend. Wolters was een van de inzittenden van het voertuig dat in Afghanistan op een bermbom belandde. In een film in het museum word je meegenomen vanaf het moment dat ze in de auto stapten tot alle gebeurtenissen die daarna volgden. Werd ik wakker onder het voertuig, helm af, bril af, bijna alles af. Ik zat helemaal onder de diesel. Op dat moment was er wel paniek. Ik zeg, kan ik bewegen? Kan ik naar beneden kijken? Zitten mijn benen er nog aan? Je hebt angst, je hebt adrenaline, je hebt iets van, ik wil vechten, ik kan niet vechten. Op dat moment ben je gewoon hulpeloos, je ligt daar en je kunt niks. Ik heb een prothese en iedere dag trek je opnieuw je been aan. Dus er gaat geen dag voorbij dat je met de start er niet aan denkt. En mijn been zat er in de basis nog aan en ik had daar heel veel pijn van. Dus dan is het eigenlijk een item van je lichaam waar je niks aan hebt, waar je alleen maar hinder van ondervindt. 4 inzittenden raakten gewond en Mark Leijsen is na het incident overleden. Daardoor zat vernietigen van de auto er zeker niet in, om de realiteit juist goed te kunnen vertellen. Kunnen doorgeven naar eventueel een volgende generatie van ja, het is niet altijd maar koekenij. Nee, dit gebeurt er ook. Het heeft wel een beetje een dubbele zijde voor mij. De ene kant trots dat je in het museum staat, dat je verhaal mag vertellen. De andere zijde natuurlijk, Mark is wel om het leven gekomen. Ik ben wel trots dat dat verhaal en ook eerlijk wordt verteld. Het vrouwtje dat vroeg toen van of mijn moeder thuis was. Nou, het antwoord was nee, want die was toen aan het werk. Je bent 17, dan denk je denkt er toch niet slecht na over van wat het zou kunnen zijn. Toen vertelden ze het nieuws van je vader is gesneuveld in Afghanistan. De vraag wat als schiet bij Joost nog wel eens door het hoofd. Toen wij op de rol 2 het ziekenhuis lagen in Afghanistan, toen zei meteen Rob tegen mij, als je maar nooit denkt dat het jouw schuld is. Jij hebt nooit die bom neergelegd, je zat precies in de sporen. Ze zegt dat is niet aan jou te wijten. Maar natuurlijk heeft dat wel eens zo gevoeld. Natuurlijk, als ik iets harder had gereden dan stapvoets, was de explosie onder ons geweest. Dan was dit stuk weg geweest en dan waren we waarschijnlijk allemaal overleden.